Heel apart. Bel aan op boeken, zoekte in boek. En als ik... Hallo? Volk! Ik heb gebeld. Immers een busje? Hermione. Wat doel ze op? Door de heer en zijn volgelingen. Bel aan op nummer 60 op het hofje. Misschien dat dat... Nummer 60 op het hofje, tegenover de kerk. Oh, dat is hij. Maar is hij... Je kan ze niet aanbellen. Hier is een nummer 60. Oh ja, Door is ook een nummer 60. Hallo! Schrik niet van ons. Zijn jullie net beneden geweest? Ja. Ja, mijn man is net naar de kelder gegaan. Oh, ik had aangebeld. Ja, maar beneden. hij is net naar beneden gegaan. En kunt er nou weer naar boven? Of... Papa, op camera. Goedemiddag. Hallo. Bas van der Zwaan, L1, programma onderweg. Kent je het? Nee. Nee. Ziet je van Holset? Ja, we wonen hier. Ja. Ik vond het zo bijzonder. Ja. Onder. En dit. En Heum de Hoog. En dat. Het liep wel een soort van... het heeft een soort van museale uitstraling. Ja, het is een heel bijzonder huis. En wonen in dit huis ook bijzondere mensen? Ik geloof dat we een keer in het Vaals Weekblad hebben gestaan. En dan werden we omschreven als een huis met een paar excentrieke mensen. Maar bent u dat ook? Ik ben gewoon mezelf. En als mensen anders zijn dan doorsnee, dan word je al gauw excentriek genoemd. Nou ja, we leven misschien niet zoals de meeste mensen dat doen. Maar nou ja, we hebben gewoon ons eigen leven. En u verkoopt boeken. Ja. En ik zag dat het Hermione. Waar staat Hermione voor? Nou, ik heb vroeger een boekwinkel gehad in Maastricht. 25 jaar. En die heette Hermione. En ik was eigenlijk benieuwd of er nog mensen uit die tijd waren die het nog herinnerden. Nou, ik kan me voorstellen dat als u 25 jaar lang een boekenzaak, een boekenwinkel heeft gehad in Maastricht, dat heel veel mensen nu zullen denken van, die meneer ken ik. Ik geloof dat er in de afgelopen maanden 1 iemand is geweest die het zich herinnerde. Ja.
Nee, ik bedoel nu even de kijkers. Hè? Ja. Mochten we dit van u nee. mogen uitzenden, Ja, dat heel veel mensen denken van, goh, u overvalt me wel een beetje hoor. ja, dat begrijp ik heel goed. Ja. Ik zal u even, want u kent het programma niet. Wij maken een programma dat heet Ongerweg. Ja. En wij rijden door de hele provincie. En als we ergens een trigger zien, dan proberen we om met de mensen in kwestie een gesprek aan te knopen. En nou zijn wij eigenlijk al heel vaak in Holset geweest. Maar nu stond toevallig de deur naar het winkeltje open. Ja. En dat ziet er heel apart uit. Alsof de tijd daar heeft stilgestaan. Ja, een boekwinkel is eigenlijk niet meer van deze tijd. Ja, of je moet het heel groot aanpakken en heel veel via internet doen. Nou, als je kijkt naar Maastricht, daar waren in de jaren 80 ongeveer 10 boekwinkels. En nu zijn het er nog 1 of 2. Is dat ook de reden waarom u gestopt bent met de boekwinkel in Maastricht? Het was vechten tegen de bierkaai. Vroeger was een boekwinkel een belangrijk ontmoetingscentrum. Een boekhandelaar was iemand met enige aanzien. Maar sinds de komst van de computer is dat helemaal veranderd. Hoe vaak heeft u die computer al vervloekt? Ik heb er de eerste 10 jaar heb ik er eigenlijk niets mee te maken. Maar nu is het gewoon een ontzettend handig stuk gereedschap. Oh toch? Ja, natuurlijk. Oh, dus u heeft er wel een. Ja, natuurlijk wel. Wat doet u ermee? Ik ben naast boekhandelaar ben ik ook theatermaker en schrijver, dichter. Ah, En dat is wel erg handig. ja, want waar geeft u zelf voorstellingen? We hebben de afgelopen jaren hier in Holset een theatergroep gehad in een amfitheatertje. Hier in Holset. Ja. Is er een amfitheatertje in Holset? Dat ligt heel goed verstopt, maar het is een heel leuk klein theatertje. Ja. Oh, dat klinkt al bijna als een gedicht. Een Nou, amfitheater in Holset. ja. Want dit is een hele bijzondere plek, vind ik. En Ja. dat vinden meer mensen met mij. Daarom komen heel veel mensen hier ook naartoe. Omdat dit gewoon een hele leuke plek is om tot rust te komen. En om een biertje te drinken als je aan het wandelen bent. Ja. Maar begreep ik dat nou goed? Sprak u in de verleden tijd over die theatergroep? Of bestaat die nog wel? Hij bestaat in principe nog wel, maar er is een probleem met de gemeente. Die Toch niet met vergunningen en zo, hè? met vergunningen. Ai. Dat is wat jammer nou. Toch? Ja, van de ene kant wel, van de andere kant is het ook. Ik ben heel erg vermoeid. Dus ik ben net terug van een lange reis en ik kom slecht uit mijn woorden. Er is een wijndomein hier, domein Holset. En die hebben bij het opzetten daarvan hebben ze ook een amfitheater. Of degene die het heeft opgezet, heeft een amfitheatertje daar gemaakt. En het was heel erg leuk. En kleinschalig en heel bijzonder. Het was een klein amfitheatertje in een weiland met een kruidentuin eromheen. En het is uniek, je ziet het nergens. Nee. Maar nu wil het wijndomein fors uitbreiden. En daar is het dorp niet zo blij mee. Oh. Dus dat is een beetje een soort van impasse op dit moment. Dat is een stevig conflict geworden. Ja. Het is ook heel begrijpelijk, want de uitbreidingsplannen die gaan ook wel nogal ver. In welk opzicht? Bijvoorbeeld in het toeristische opzicht.
Holset is heel kleinschalig. Dat is ook de charme van het dorp. Maar er is onderzoek naar verricht. En als die uitbreidingen doorgaan, dan komen er ongeveer 100 auto's per dag bij. En dat is onacceptabel. Daar kan ik me iets bij voorstellen. Ja. Dan is het hier gedaan met de rust. Die Holset juist zo bijzonder maakt. Ja, als het een beetje drukker is, vind ik dat niet zo erg. Maar 100 auto's per dag, dat is wel heel erg veel. Ja. Hoe gaat dat aflopen? Ik vermoed dat in dit geval het dorp aan het langste eind gaat trekken. Toch nog even benieuwd naar die theatervoorstellingen. Ja. Wat werd daar dan opgevoerd? Shakespeareaanse dingetjes of heel luchtig? Nee, het was meer poëtische, absurde voorstellingen. Geheimzinniger kan ik het niet maken. Nee, maar het maakt mij enorm nieuwsgierig. Hoe groot is de kans dat er in dat amfitheatertje binnen nu en afzienbare tijd nog een voorstelling? De kans acht ik heel erg klein. Echt waar? Ja. Ook als het dorp aan het langste eind trekt? Misschien juist dan, daarom wel niet. Ja, precies. Ja. Betekent dat ook het einde van uw theateractiviteit? Nee, beslist niet. Nee? Misschien op een andere plek hier in Holset? Ik heb nog geen vaste plannen, maar we kunnen waarschijnlijk uitwijken naar een ander theater. Of naar gewoon een theater in een van de steden. Is toch minder romantisch? Ik heb het vroeger ook al eens gedaan, het was ook leuk. Het was anders. Mag ik u danken Ja, natuurlijk. voor het gesprek. Ik vond het echt ik vond het heel bijzonder. Ondanks het feit dat u net terugkomt van een lange reis en vermoeid bent. Ja, een hele aparte plek. En Holset is al zo apart.